Epke. Jongen. Jongen. Ja, echt joh. Ik weet niet wat wie is hoe kwam op rekstok. Als laatste turnen en ja, de spanning weer natuurlijk heeg. En het was super moeilijk om naar een Jelloer wachten die moeilijke oefening te turnen. Maar ik weet gewoon van plan om die moeilijke oefening te doen. En daar ben ik wel voor gong. En mijn oefening mislukte. Eigenlijk voor mijn gevoel mislukte eigenlijk wel. En dan ik heb toch volgens mij 100% of 100% uitgangswaarde turnd. Ja, er zit er wel een fout in, maar die tegenbeweging. Maar ja, dat kan je dan hebben. Omdat ja, volgens mij zit dan mijn uitgangswaarde ongeveer een hele punt heger. Nou goed, dan mij een foutje in zitten blijkbaar. Blijkbaar. Want zelfs die familie, die broer Herre, zei: ik hoop je dat hij het podium helpt. Ik kon echt helemaal niet inschatten wat voor Siebruk zou houden. Omdat ik ben zo bezig met oplossen met die oefening net erin. Dus daar is ik een idee van hoe mooi die wie of hoe netjes. En ik hoop dat ik een podium kan halen, maar ik ben bang dat ik het gewoon naartoe haal. Nee. En dan is het koud. Ja, ongelooflijk. Ja. En eigenlijk super mooi dat het gaat er natuurlijk uiteindelijk om op een competitie dat ik eerste was. Nou ja, dat is gelukt. En natuurlijk is de gongeloefening net zoals gepland, maar ik ben heel blij dat ik hem nou al heb geprobeerd en in die moeilijke omstandigheden, want ja, dit komt nergens in en jaloeren wachten. In zo'n grote wedstrijd een oefening turnen en dan toch nog oplossen als het net lukt. Ja, dat is eigenlijk alleen maar goed. Als hij mij de beste van Europa wist, dan. Ja, wat kan er dan nog mis in succes? Nou ja, goed, dat is maar, dat gaat het altijd goed. Maar wat wie het? Wie het de spanning? Wie het wachtje? Wat wie het? Ja goed, natuurlijk, het is het wachtje. Dat is het moeilijkste. Als er heel lang niks mee is wannen, dan één keer volle bak een oefening turnen. En natuurlijk, er moest ervoor zorgen dat mij geen excuus werd, want er misschien alle situaties moest het kennen. En op dit moment mij toch nog fout gaan, maar zometeen op het WK, dan moest die oefening zo goed kennen, zo goed beheersen. Dat is inderdaad in de moeilijkste omstandigheden dat ze nog steeds kerst. Dus daar ben ik nou aan werken. Gewoon heel vaak die nieuwe combinaties maatje. En dan komt het uiteindelijk ook goed. Dank je. Nee, maar het onwerkje. Ja, inderdaad. Ja, dus, het is eigenlijk wel goed als nou alles in één keer lukt. Dat ik, nou ja, het gaat lekker, het komt wel goed. Maar het hier wel leuk was dat het lukt weer, ja, het gevoel is volle mooi op dit moment. Maar het doel is helle eerste. En ik ben sowieso prikkeld om weer te gaan trainen en ervoor te zorgen dat het op de WK nog beter viel is. Vertaalst ik dit positief? Ja, altijd hè. En zilver, op regen. Ja, dat is als we maar daar kan ik nog tevreden mee wezen misschien wel. Want dat was gewoon een oefening die perfect rent. En in de kwalificatie weer het op dat moment mijn beste oefening. En nu, voor mijn gevoel, heb ik het weer goed getroffen, want deze oefening viel beter. En dan binnen ze inderdaad wat strenger, dan krijg je een lege siever. Maar ik denk dat deze oefening uiteindelijk toch een betere weer. Dus dat is 2 keer achter elkaar. Nou goed, deze oefening is gewoon zo stabiel. Dat is wel goed. En nu moet ik direct naar elementen erin krijgen. Zodat ik op het WK misschien ook wel een podium kan halen.